ben Steven Bosmans. En Jan de Hofer. En ons bureau noemt Altstad, Office for Architecture. En is eigenlijk de samenwerking tussen ons twee sinds 1 januari officieel. Maar eigenlijk al 2-3 jaar en eigenlijk al 10 jaar dat we na onze uren in bureaus projecten samen maakten. Ja, Jan zijn ervaring ligt in restauratie, in renovatie, maar ook in ontwerp vroeger. Mijn achtergrond is puur ontwerpmatig, vanuit sterke conceptuele achtergrond. Dus die twee samen, dat is Altstad. En als je het op Altstad toespitst, dan is het wel ergens onze missie om van erfgoed een publieke plek te maken of plek van cultuurproductie. Omdat we daar heel veel potentieel in zien in patrimonium dat een verhaal vertelt van vroeger naar de toekomst. En dat op die manier mensen verbindt, verschillende soorten mensen kan overstijgen. En een soort, in erfgoed zit er een soort tendens dat erfgoed publiek wordt of collectief bezit. En dat vinden we superboeiend om mee aan de slag te gaan en te ontsluiten. Het project is eigenlijk een renovatie van een historische pastorie. Er is een kleine gemeente rond Merchtem. En tegelijkertijd de uitbreiding daarvan met een soort van verborgen paviljoen. Dus de pastorie wordt omgebouwd naar het woonhuis. En het paviljoen dat zich in de tuin bevindt, is dan het kantoor van de family business. Twee objecten zijn twee maquettes van twee verschillende stadia van het proces. Dus ja, dat is een soort van implantingsmaquette die dat we gebruikt hebben om de eerste stappen in het proces te zetten, het ontwerpproces. En ook in het proces met erfgoed, met de klant, waarbij dat we... Ja, eigenlijk eerst stond hier een ander project. Eigenlijk was het de droom van de bouwheer en ook al zijn vader eigenlijk om ooit eens een gebouw in riet te kunnen bouwen, of een stroodak. En dus ons eerste project dat zich hier bevond, als in het verlengde van die pastorie, had een rieten dak en eigenlijk werkte dat helemaal niet. En gelukkig vond erfgoed dat ook absoluut geen goed idee om verder te bouwen aan die pastorie en hebben dus die paviljoen ontworpen in de tuin. Allee, we spelen eigenlijk een dubbel spel. Het terrein loopt af van de straat weg. Tegelijkertijd confronteren we dat met een vorm van het paviljoen, ik kan het misschien zo laten zien, die naar achteren toe verwijt. Dus is er een soort van perspectivistisch spel waardoor dat paviljoen aan de voorkant heel klein lijkt en eigenlijk toch in sequentie van steeds groter wordende kamers herbergt. En met dat dak dat we erover zetten, verbergen we ook vanuit de tuin grotendeels het paviljoen en vormt dat rieten dak een soort van eigenlijk de prominentste gevel. Die maakt dat het gebouw blendt in die weelderige tuin. Dus de foto toont ook een aantal aspecten van het ontwerp van het paviljoen, namelijk die daklijn die eigenlijk naar de tuin toe loopt en die de helling van de tuin volgt en die dan geconfronteerd wordt met eigenlijk het veel hogere dak dat daarboven ligt. Mm-hmm.